Zo'n 2000 bestiet de eredivisie voor vrouwen. Nevens de belutsenen is het voetbal in die jaren bot vooruitgaan. SC Heerenveen stiet op het tweede plak in de competitie en wil er vast maar terug in. Maar de mat wil het hier en hoor verhoren. We hadden ook een professionalisering van de league hoorn. We willen naar oren speeldata dagen. We willen ontsluiting hebben bij de internationale en nationale kalenders. Dus dat binnen een paar dingetjes die is het heel makkelijk voor oren is. In plak van op tonsje binnen de clubs het er is dat het een op vreed spelen worden mat. Verder zullen ze bezieken om meer aandacht en sponsors voor de sport te krijgen. Want de subsidie van de KNVB is eindig. Het is natuurlijk ook nooit de bedoeling om eeuwig en altijd maar te blijven subsidiëren. Dat is nooit de opzet geweest. Dus we kijken nu wel wat voor subsidie is nodig om uiteindelijk de randvoorwaarden te creëren waaronder je ook die competitie uiteindelijk op eigen benen kunt laten staan. Nou, en daar is vanavond ook discussie over geweest en er zijn hele goede voorstellen gedaan. Alle partijen willen graag verder met het vrouwensvoetbal, maar er moeten eerst nog al wat zaken regelen worden. Wij leiden speelsters op. Die houden op een gegeven moment een merkwaarde. Hè. Mijn collega Munsterman van Twente had dat ook zijn. Er zijn speelsters van Twente die staan in de belangstelling van competities uit Engeland en uit Duitsland. Ja. En daar is nou een protte investering in dwan en die rennen ze erdoor uit. Ja, dat moet opgelost worden. Daar moeten regels voor komen. Om 12 weken valt definitief het besluit.